Ja, het is heel erg druk op het strand vandaag. Vanaf heel vroeg al gezien de warmte. En we verwachten gedurende de dag inderdaad heel erg veel mensen die op het strand komen. Waar moeten jullie op zo'n dag als vandaag nou extra bedacht op zijn om denken? Nou, vooral mensen dus die net als wij echt te weinig drinken. Je verliest met dit soort weer heel veel vocht. En als je daar niet goed scherp op bent, dan komen mensen dus echt met verhittingsverschijnselen of uitdrogingsverschijnselen bij de post. Daar zijn we extra scherp op deze dagen. Het is prima zo een beetje in de schaduw en een beetje naar het water. Af en toe even naar de douche. En een biertje erbij, dan komt het wel goed. Hè? Dan kom je de dag wel door. Nou, we hebben nou krek extra drinken hellen. En alleen een ijsje. En wat broodjes. En je moet eten blijven, je moet vooral ook drinken blijven. En dat is het belangrijkste. Goed insmarren. En net al te vol de warmte op zitten. Gewoon dat ik wat in het kaart blijven.